Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Here. Let's go. Yo, kijkers van Dus David Games, Lars hier. Welkom bij de misschien nu al game van het jaar. Tenminste, dat is het voor mij. We gaan beginnen aan een gloednieuwe serie hier op Dus David Games. Assassin's Creed nummer 3. Ik heb hier echt al maanden op zitten wachten, jongens. En eindelijk heb ik hem in mijn handen. Yay! Nou, technisch gezien heb ik hem op dit moment niet in mijn handen, maar zit hij in de PlayStation. Maar dat maakt op dit moment eventjes niet uit. We zijn nog steeds Desmond, en Desmond die heeft een heleboel te doen.
Zoals bijvoorbeeld naar een muur kijken. Ik heb geen idee wat daarop staat, dus laten we eens even koekeloeren. Iemand is hier heel druk geweest met graffiti. No hope. Hij heeft nog steeds die appel. Nice. Super vet ding, jongens, dat ding. De appel van Eden. Of die apple of Eden. Net hoe je het zeggen wil. Ja, stop hem daar maar in, Desmond. Goed plan. Wauw, licht. In another moment, down went Alice after it. Never once considering how in the world she was to get out again. Nou, volg het licht. Dat is altijd slim. Als je een tunnel in gaat, altijd naar het licht. En Desmond heeft die hele mooie appel en die geeft licht. Dus daar komt goed van pas. Kom op jongens, even bukken. Kom maar met me mee. Desmond die zal het wel weer oplossen. Wappaka. Oeh, het is wel heel erg donker jongens. Kan ik nu een stukje vooruit rennen? Mag ik niet rennen? Nee, moet lopen. Nou, dan lopen we toch. Dat vind ik ook prima. Ik denk dat dat een storing in de animus was. Of nee, hij zit helemaal nog niet in de animus. Dus dat is het niet. Het stoort. Nice. Zo'n lampje heb ik niet op mijn telefoon. Was maar zo'n feest. Waar gaan we in? I think we're here. Ja, denk het ook. Tenminste, ik hoop het. Want het is hartstikke donker hier en ik ben bang in het donker. Oh, Desmond, rustig aan jongen, rustig aan. Nou ja, hij is een dingetje kwijt. Neem die glowstickers mee, Desmond. Desmond, pak die glowstickers op. Oké, laat hem liggen. Wie heeft hem nodig? Wie heeft er ook een glowstick nodig als je ook de ogen van Desmond hebt? Oh, dat ding rolt helemaal mee naar beneden. Dat is handig. Dan hoef ik hem niet vast te houden. Hé, hey, ons ben lui, hè? Hoe minder we vast hoeven houden, hoe beter het is. Dat wordt even springen, jongen. Oh, nee, toch niet. Hoppa. Kunnen we niet redden? Ja, verkeerde knopje. Ja, dan werkt het natuurlijk niet, hè? Moet wel het goede knopje indrukken. Anders gaat het mis. Kijk nou eens even. Iemand heeft een stukje van zijn computer laten liggen. Dat is niet handig, jongens. Altijd je computer meenemen. Anders pik ik hem in, hoor. Zie je wel, Desmond steekt hem ook gewoon in zijn zak. Hoppakee. Of zal dat van het apparaat afkomen? Van die hele grote... Juist, daar hoort hij, Desmond. Het is net een puzzel. Dan snap ik ook waarvoor ik altijd op de kleuterschool steeds van die vormpjes in een andere vorm moest houden. Dat is speciaal als je dit soort dingen tegenkomt. Wow. Zo'n grote grot, jong. Nice, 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 nice. Kunnen we daar doorheen? Of is dat gewoon het grootste beeldscherm ever? Triangle. Is er een poort of wat is dit? Het lijkt er wel op. The key. You must find the key. Ja, uiteraard, het zou ook veel te makkelijk zijn als we er gewoon doorheen konden lopen, hè? Son. Huh? Hey, Matty, wie ben jij? Je hebt wel een hele coole hoed. Here we go again. Gelukkig wel, Desmond. Oh jee. Desmond's bloedsuikerspiegel is iets te laag. Ja, wat is er? Do you hear us? Ik hoor jullie. Wie zijn jullie? Yeah. What happened? The temple triggered a bleed effect. You collapsed and entered into a forest. Rondrennen in het oneindige. So naturally you dropped me into the animus. Mocht je zo... Oh. Sure I was okay. Hebben ze je weer in de animus gelegd, Desmond? Ze moeten jou ook altijd hebben. And I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right, of course. Son, I... No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Oh, we zoeken een sleutel. Ja, dat is lekker als je een sleutel in het oneindigheid moet zoeken. Dan ben je even een tijdje bezig. Laten we staan kijken. Misschien dat hij daar in het oneindig ligt. Juno, is die ook weer terug? Juno was een baas. Oké, Desmond. While you were visiting Constantinople,
We picked up a software update for the Animus. Oh, nice. Update. Run a couple of quick tests. Make sure there aren't any major issues. Ja, graag. Alright. Het had fijn geweest als Microsoft het ook had gedaan. Voordat ze Windows 8 uitbrachten. Groene icoontjes staan voor een bestemming of interactie. Oh, nice. Deze game is ook gewoon echt totaal in het Nederlands. Ik dacht alleen de ondertiteling. Is die helemaal in het Nederlands? Dat is best wel was. Dat scheelt mij een hoop uitzoeken en een hoop vertalen, jongens. En ook fijn als je geen Engels spreekt natuurlijk. Dan heb je gewoon de Nederlandse game. Okay, Desmond. Let's practice climbing on these. Ja, graag. Synchronisatie 30%. Nee, ik wil wel 100% halen. Kom, Desmond, klimmen, jongen. Dat kon je de vorige keer ook zo goed. Dus dat moet je nou wel kunnen. Hoppa. Het is lekker dat ze die controllers gewoon een beetje hetzelfde hebben gehouden als de vorige keer. Dat went lekker snel. Dan gaan we hier de hoekje om. Goed zo, dan gaan we daar verder. Die Desmond die had Zwarte Piet moeten worden, dat is wat hij had moeten doen. Hij had zich helemaal niet in moeten laten met die Animus en met die Tempeliers. Dit is veel makkelijker, Zwarte Piet, dat is zijn roeping. Hoppa. Oké, okay, nice, dat kan ik wel. Let op, hè. Hoppa. Oh, die kant op, Desmond. Anders val je en breek je je neus. Hoppakee. Dit voelt echt super natuurlijk aan, jongens, deze besturing. Echt fijn dat ik deze gewoon weer terug heb. Scheelt mij een uur besturing uitzoeken. Alles wat mijn synchronisatie verhoogt, vind ik goed. Oké. Okay. Vierkantje voor een moord vanuit de lucht. Zo. Etza! Mag ze gun? Mag die meenemen? Of niet? Nou, laat hem er lekker liggen. Hoppa! Stop hem in zijn nek! Hartstikke idee! Jump the gap. Deze? Mind the gap. Hou R1 ingedrukt en druk dan op X. Die? Hey! Hoppata, waar zijn we nou? Dan zijn we wel beneden, waar moet ik daar naartoe? Deze kant op? Ziet er wel naar uit. Dan gaan we die kant op, en die kant op, en dan die kant op, en dan daarheen. Hoppa! Desmond, jij kan springen als een baas. Dat is wat jij kan. Waar gaan we nou in? Hier overheen? Uiteraard eroverheen. Glij je maar. Uh-oh. Nee! Verkeerd. Hou alleen R1 ingedrukt. Ah, ik keek verkeerd. Moeten we deze kant op. Of zijn we nou weer terug? Oh, we zijn weer een stukje teruggekomen. Ik drukte op het verkeerde knopje. Dat is niet handig natuurlijk, hè? Zo. En nu, even goed kijken dat we het deze keer wel goed doen. Oh, daar! Kijk verkeerd, ja. Hoppakee. Ik moet ook leren omhoog kijken. Want er kan boven ook wat zitten. Op het dak. Zien we wel dat Desmond Zwarte Piet is? I told you. Daar is een... schoorsteen. Nou, hier, als er iemand Zwarte Piet is, dan is het Desmond Miles wel. Op het dak en in de schoorsteen. Hoppa! Voer een moord vanuit de lucht uit. Die hebben we gedaan. Sequentie 1. Opfriscursus is voltooid. U hebt een trofee. Oh, nice. Meteen al. Een ruw ontwaken. Volledige synchronisatie. Voortgang bekijken. Vet man. En mijn kijkers van Dus David Games. Ik denk dat ik het hierbij ga laten voor deze keer. Een klein dingetje hoe ik deze game ga spelen. Op Dus David Games komen er een aantal afleveringen per week. Dat verschilt per week. In het weekend, dus op zaterdag en op zondag, komt er een aflevering op Vaco Games, mijn kanaal. Dus als je zin hebt om de hele storyline te volgen, zorg ervoor dat je geabonneerd bent op mijn kanaal. Dan mis je geen seconde, geen minuut, geen uur. Er staat een knop in beeld, kan je even op klikken. In het weekend, dus de aankomende zaterdag en aankomende zondag, komen daar de eerste twee delen op mijn kanaal. De rest van de week gewoon ook nog op Dus David Games. Mis geen minuut, abonneer even op Paco Games. Abonneer even op Dus David Games als je dat nog niet gedaan hebt. Geef deze game even een thumbs up voor een epische nieuwe serie. En dan zie ik jullie de volgende keer hopelijk weer terug. Bij meer avonturen van Desmond Miles en zijn super coole hoed. En bij meer Dus David Games. Mazzel!